Dag Sugarfree, dag Nathalie. Goedemiddag. U bent nieuw in de showbiz, hè? Ja, klopt. Het is een hele verrassing voor ons. We zijn blij dat we deze kans krijgen. Ben je al een tijdje met muziek bezig? Met muziek, al dansend wel, maar al zingend nog niet echt. Het is echt allemaal nieuw voor ons. We hebben nu onze eerste single opgenomen en opgestuurd naar de platenfirma. En blijkbaar bingo, ze hebben ons eruit gepikt. We mogen onze kans wagen, dus we zijn heel blij. De Vlaamse 10, Gildy, ik kan naar jou. Voelt dat een beetje goed aan? Ja, dat is heel tof. Hè. Tussen al die artiesten die wij anders op tv zien, daar staan we nu echt tussen. En dat is wel een aangenaam gevoel natuurlijk. Hè. Ben jij al vertrouwd met de muziek? Ik ben vertrouwd met de muziek, maar niet in deze mate. Dus ik heb al wel zelf gezongen heel mijn leven, maar dat was dan thuis of in karaokebars. Niet echt voor tv. Hè. En hoe kom je hier dan terecht in zo'n wereld? Ja, we hebben samen een nummer opgenomen en zoals ze zei, ineens bingo. En we hebben heel veel geluk dat we hier mogen staan. Hè. Nathalie, kennen jullie elkaar al lang? Ja, ondertussen toch al een 7-8 jaar, denk ik. We hebben samen bij de M-Kids gedanst, we hebben elkaar daar leren kennen. We zijn daarna een jaartje of twee, denk ik, gestopt en elkaar blijven zien. Ja, het klikte zo goed en we komen goed overeen en zo een beetje blijven plakken aan elkaar. Ja. Ja, denk je nog aan studeren nu of ben je met iets anders bezig? Ik ben momenteel al 4 jaar zelfstandige. Dus ik heb eigenlijk een krantenwinkel in Braschaat. We zien wat de toekomst brengt. Ik ga daar nu nog niet te veel over nadenken. Ik doe het samen met mijn zus, dus ze kan eventueel wel alleen verder. Dus morgen direct kijken naar de krant, staan we erin of niet? Ja, voilà. Ik krijg ze als eerste binnen, dus direct even kijken natuurlijk. Wat doet jij, Gildy? Ik ben vertegenwoordiger. Ja, van CWS, hygiëneproducten. Ja, nu voorlopig zal ik ook nog maar zien wat er gebeurt. Hè. Stel nu voor dat je moet kiezen, wat ga je dan doen? Natuurlijk ga ik voor de muziek, hè, maar we moeten realistisch blijven en we moeten kijken hoe het verloopt voordat we een beslissing maken. Hè. Dan gedaan met kranten verkopen? Ik zei het al, ik doe het samen met mijn zus, dus ze zou er niks mee in zitten, moest het nu alleen overnemen. We zien wel waar de toekomst ons brengt. Wat moet die brengen, die toekomst? Wat denk je? Ja. Ik hoop een succesvolle zangcarrière. Daar hopen we allebei een beetje op. Anders zou het niet doen, natuurlijk. Dus, Heb je idolen rondlopen? Mensen naar wie je opkijkt zo, vandaag? Eigenlijk allemaal een beetje. Hè. Ze hebben allemaal veel ervaring in hun vak. En daar kunnen wij alleen maar van leren, natuurlijk. Hè. Wie zijn je favorieten, Nathalie? Ze komt juist binnen, Laura Lynn. Dat is toch wel een hele grote, denk ik, in het slagergebeuren ook. Dus iedereen zo een beetje, zoals Gildy al zei, ze hebben allemaal heel veel ervaring. We kunnen daar veel van leren. Ook qua tv-opnames en gewoon qua straling ook. Dat is allemaal niet evident als je dat voor de eerste keer moet doen, maar we doen ons best. Straling is Japan nu, hè? Ja, klopt. Maar op die manier hoeft dat hier niet... U brengt een nummer van Amy McDonald. Klopt, ja. Is dat ook een van je grote favorieten? Dat is toch wel iemand die ons echt wel aanspreekt. We vinden dat ze altijd heel vernieuwend is en dat ze haar werk heel goed doet. En daarom ook het nummer, dat was gewoon echt een tof nummer. We dachten, dat moeten we ook in een bepaalde stijl gaan brengen. Hoe klinkt het in het Vlaams, Nathalie? Heel anders, vind ik. Ik heb het in het begin aan veel vrienden en familie laten horen. En ze herkenden het originele nummer er eigenlijk niet direct in. Dus ik denk dat we toch een beetje onze eigen sound en inbreng aangegeven. Wat is de titel? De wind fluistert jouw naam. Het is vandaag je wind, wat ga je dan mee doen? Verder blazen. Wel bedankt, dames. Veel succes. Hè? Graag gedaan. Ja, dankjewel.